Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl praten over de economie en een stukje de energiemarkt in de wereld. Als we kijken naar wat er nu op dit moment actueel in de wereld is, dan is het toch weer de Verenigde Staten. Er zijn twee dingen nu van belang. Vandaag zou er een gesprek komen, via telefoon weliswaar, tussen Trump en Poetin. En dat zou dan vrede moeten brengen in Oekraïne. Nou, daar heeft eigenlijk bijna niemand vertrouwen in. Dus dat deel wil ik alleen maar aangeven als afleiding. Een ander punt is misschien toch wel iets belangrijker. Consumentenvertrouwen in de Verenigde Staten is echt extreem naar beneden gegaan, is slechter geworden. En dat zal naar mijn idee wel gevolgen gaan hebben. Want als consumenten niet echt het vertrouwen hebben, dan gaan ze handelen. Dan gaan ze minder kopen. Dan gaan ze zeggen van ja, dan willen we geen dure aankopen doen. Ze gaan mogelijk ook minder reizen. Dat heeft allemaal gevolgen. En als we kijken naar de Verenigde Staten, buiten dat het vertrouwen minder wordt, de schappen raken leeg, is er ook nog het feit dat de havens nog altijd leeg zijn. De importeurs kunnen niet ineens een schip in de haven toveren. De afgelopen weken is er gewoon veel minder besteld in het buitenland en met name China. En men heeft het niet aangedurfd om die bestelling al te laten komen. Dus dat duurt nog weken voordat die havens weer vol liggen met schepen, als het al goed komt. Want ja, officieel is het een 3 maanden vertraging en dan komen de onderhandelingen, althans die zouden nu moeten plaatsvinden. Ja, we weten eigenlijk geen van allen waar dat naartoe gaat. Maar China heeft bekendgemaakt dat ze de plastics importheffingen gaat toepassen. En voor Amerika geldt dan 74,9% importheffing. Ik denk niet dat dat de relatie tussen de landen gaat verbeteren. Dus in die zin, die onderhandelingen over de importheffingen, die zijn nog niet gelopen, denk ik. Hoe zit het met jou, Ronald? Ja, het is inderdaad bijna niet te zien eigenlijk op de beurs hè, van wat we eigenlijk in de werkelijkheid meemaken. Dus hoe meer stukken ik ook lees, kom je toch wel achter wat jij ook al zegt met die ja, participatie, dat dat ook minder wordt in Amerika en dat eigenlijk die werkelijkheid een beetje weg begint te lopen van alles wat we op de beurzen zien. Want die opluchtingsrally, hè, dat is inderdaad die 90 dagen of 3 maanden, maakt niet uit. Hè, daar wordt natuurlijk in afgesproken hoe eigenlijk de procedure moet lopen straks om te komen tot een oplossing. Nou ja, je voelt het op je klomp al aankomen. Dat wordt straks natuurlijk weer afspreken van een proces, hoe ze dan vervolgens, hè, en zo wordt het balletje een beetje vooruit getrapt. En wat je ook ziet, wat opmerkelijk is, wat je al zei, is dat bepaalde chemicaliën en halfproducten waar ze eigenlijk niet zonder kunnen, dat valt dan buiten het importverbod. En alles waar je dan geen last van hebt, dat mag dan wel. En andersom, dus ja, als je elkaar kan pesten. Het is natuurlijk wel een heel moeilijk spel. En ik las ook eigenlijk aan het eind van vorige week dat er ook totaal niet genoeg ambtenaren zijn in Amerika om dat allemaal op te gaan delen en op te gaan splitsen. Want het is wel heel makkelijk te zeggen om bijvoorbeeld een product mag niet. Maar daar heb je dus ook allemaal weer variaties binnen zo'n product. Net zoals met chips. Hè. Welke chips mogen nou wel en niet? Nou, als je daar eenmaal induikt, dan kom je er pas achter dat er een grondstof, meestal heb je er wel 10 of 20 verschillende soorten kwaliteiten. En daar zitten ook allemaal weer strikte maatregelen bij. En heeft ook met milieu te maken en met transport en met ombuigen, opslag. Het is allemaal helemaal niet zo simpel. Dus ja, wat je nu ziet is denk ik volgens mij eigenlijk wat Trump nu aan het doen is heel hard rond de aarde aan het vliegen. Hij heeft nu Engeland binnen, het VK, hè, met zijn auto en zijn staalexporten. Die hebben getekend. De UAE heeft getekend. Dus er wordt zelfs gesuggereerd een bedrag van 1100 miljard. Nou, alles chips, alles wat de UAE wil hebben om de toekomst maar te verzekeren, om los te komen. Hè, ook van die olie. Dus die zetten heel hard op die AI-race in ieder geval, waar ook weer commentaar op is gekomen. Nou, Saoedi-Arabië heeft al getekend hè, voor een groot. En nu is eigenlijk Europa aan de beurt. En ik denk India. Dat zijn de twee landen die nu snel aan tafel willen gaan. Ja, en dat is volgens mij wat we dus nu zien, waardoor het lijkt dat we op papier heel wat bereikt hebben, of Trump in ieder geval, maar als je kijkt naar de financiële data, dan hoeven we daar nog niet heel vrolijk van te worden. Nee, ja, ik denk dat we heel duidelijk kunnen zijn. Er is nog bijna niks bereikt. Kijk, dat die Arabische landen Amerikaanse wapens willen hebben, is niet nieuw. Daar is niet van, oh, daar heeft Trump nu voor gezorgd. Ze kopen al jaren Amerikaanse wapens, want ja, zij zijn er gewoon daar bang voor Iran.
en willen zich beschermen. En de enige die dan die wapens kan leveren op dit moment is de Verenigde Staten. Want Europa, als ze al kunnen leveren, dan is dat voor Oekraïne. Dus waar moet je dan terecht als Arabisch land? Dus die zeggen van ja, dan kunnen we wel een deal maken met Trump. En ze weten hoe ze moeten bespelen. Ik bedoel, als je ziet de witte marmer en alles en de gouddingetjes, nou, dan weet je al, dan heb je hem al. Dus in die zin was het een inkoppertje. En ja, voor Trump is dat leuk om te zeggen, oh, kijk eens wat ik heb bereikt, maar er is nog niks bereikt. En wat je al zei, want er zijn te weinig ambtenaren om dit allemaal in goede banen te leiden. En nu is het zo, je hebt de federale ambtenaren en je hebt staatsambtenaren. Het gaat om die federale ambtenaren. En daar is Doge enorm mee bezig geweest en heeft er heel veel ontslagen. Er is heel veel onvrede. En het kan dus niet. Dus zelfs al zou Trump echt deals maken, dan kunnen ze niet echt goed geïmplementeerd worden vanwege het feit dat daar gewoon de mensen niet voor zijn om dat nu nog te regelen. En dat zullen ze de aankomende tijd ook wel merken. We zien het ook bij de luchthavens en met name die van New York. Het gaat daar schreeuwend mis. Ze hebben zoveel mensen ontslagen. Dat, ja, het is gewoon wachten op een ramp. En die gaat komen. Dat kan je echt, dat is een bijna zekerheid. Er gaat een vliegtuig neerstorten. Er gaan er meerdere gewoon problemen krijgen. Want ja, het is gewoon wachten op het moment dat. De systemen die werken niet meer. Maar die systemen werkten wel. Maar je had ook mensen die wisten hoe dat allemaal werkte. Alleen die mensen zijn ontslagen. En dus nu heb je systemen die ook echt wel oud zijn. Maar die dus ook niet meer goed onderhouden kunnen worden. Want de mensen die dat konden, die zijn weg. Dus ik zie dat echt wel als een probleem. Ja, dan hebben we de energiemarkt. We zien hier op de beurs eigenlijk een totale ontkenning van de problemen. En dan heb je de energiemarkt. En ja, dan denk ik dat je daar wel toch wat kan zien als zijnde van... Hey, men beseft wel dat er wat aan de hand is. Als ik kijk naar de olieprijs, Brent, $65 op dit moment zo'n beetje. Dat is iets lager geweest recent. Nou ja, dan gaat het nu iets omhoog. Maar als we kijken naar afgelopen jaren, dan is het nog steeds geen hoge prijs. Dus daar denk ik wel dat er enige realiteit zichtbaar is. Terwijl op de aandelenbeurzen zelf, ja, is men gewoon verder aan het dromen en dan komt vanzelf een klap. Hoe zit het met olie en gas? En met name gas, want die heb ik dan niet in beeld. Oké, nou laten we even beginnen met olie. Nou, het probleem natuurlijk met olie is dat de vraag in het Verre Oosten eigenlijk ja, zwaar tegenvalt. Dat zou, als we kijken naar een half jaar geleden, zou er 1,2 miljoen vaten extra bij komen. En nu is het scenario nou, ongeveer 500.000, 600.000 vaten erbij als groei ten opzichte van 2024. Maar we weten natuurlijk niet hoe die handelsoorlog zich verder gaat ontwikkelen. En we hebben natuurlijk OPEC gekregen die wat extra product op de markt brengt. Dus dat helpt ook niet helemaal. Dan is Iran eigenlijk niet zo'n grote onzekerheid. Want of er nou een atoomakkoord komt of niet, dat gaat niet veel uitmaken met die productie. Die blijft rond de 3,2 miljoen vaat steken. Gaat niet veel betekenen. Maar je ziet wel dat snel terugkomen, want ja, die olie die moet gewoon een huis vinden. Hè. Je produceert het, je kan het eventjes op het water laten, maar daarna moet je het gaan verkopen, anders ga je gewoon verliezen. Zeker als de markt naar beneden gaat. Dus als de markt, zoals zo mooi dat heet, in contango is, dus de maanden verder in de toekomst duurder zijn, ach, dan laat je een bootje, is niet erg. Maar in de huidige markt kan dat heel slecht uitpakken. En ik denk ook eerlijk gezegd dat we nu de top wel even gezien hebben van die olieprijs. Heeft niks met vraag te maken, het is puur opluchting, net zoals met die beurzen eigenlijk. En ik denk dat het besef snel aan het komen is. En je ziet het nu ook wel een beetje in die olieprijs. Vandaag zit er ook een minnetje op. Dat gaat niet zo snel komen, omdat uiteindelijk is olie natuurlijk gewoon een product wat naar vervoer moet. Nou, we gaan onszelf niet herhalen, maar juist in het vervoer, zowel op het schip als de trucks die overal in de wereld, met name in Amerika, van de havens, al hun producten richting de distributiecentra moeten vervoeren, gaat gigantisch hard afnemen. Ik heb vorige keer ook in een van mijn webinars ook wat krantenkoppen van Amerika gedeeld over trucking companies. Nou, die hebben het heel zwaar en gaan over de kop. Dus ja, dat is het bewijs. Hè. Kijk gewoon van wat er staat in de kranten en naar die stukken. En dan zie je dat het er allemaal niet zo goed uitziet. En dan meestal elt dat een beetje na in die markten. Op olie zie je dat sneller, omdat olie echt direct gerelateerd is aan de economie. Aardgas is een ander verhaal, want het is meer gerelateerd aan elektriciteit. Dus korte termijn denk ik olieprijs omlaag. En daarna is het echt afhankelijk van Trump. En ik zet dat ook in allemaal artikelen. Makkelijk excuus natuurlijk om te zeggen, ja, Trump bepaalt de olieprijs.
Maar het is wel zo op dit ogenblik. Het heeft niks met vraag en aanbod te maken. Het gaat met die onzekerheid die boven de markt hangt. En er gaat heel veel geld om in die oliehandel. En handelaren willen best wel een risico nemen. Maar zoals de prijs nu, de prijscurve moet ik zeggen, er nu uitziet, is dat niet echt aantrekkelijk. En ten tweede, met Trump ga je niet te grote posities innemen, want dat kan letterlijk in een dag helemaal verschillen. Dan de stap naar de aardgas. Nou, wat ik al zei, hè, dat heeft eigenlijk minder met Trump te maken. Wat we zien, we zitten nu in de schoudermaanden. Dat is dus nog komen 4 weken zeg, nog te gaan. Waarin je enorme voorraden gaat zien in die Amerikaanse caverns. Dus wat je ziet is dat de aardgasprijs aan het dalen is. Dat doet hij al, nou, ik denk 2, 3 weken al dik. Want mensen zien hogere voorraden en logisch denken ze, nou, komen ook lagere prijzen. Handelaren spelen daarop in. Lokaal moet je in Amerika moet je ook je aardgas kwijt kunnen. Dus ja, dan moet je kopers zoeken. En die kopers die willen wel kopen als de prijs weer lager is. Dus dat spelletje gaat nog wel een paar weken door. Vervolgens krijg je dan de situatie waarop we gaan zien dat er toch door de enorme hitte die voorspeld wordt, toch wel wereldwijd. Ik heb gisteren even een artikel erover geschreven. Maar als je kijkt naar de komende 3 maanden, dan met name in het Verre Oosten verwachten ze ver boven normale temperaturen. In Europa ietsje erboven. En in Amerika verwachten ze eigenlijk ook een warmere zomer dan normaal. Nou ja, als dat in een van die continenten echt doorzet, dan gaan al die airco's aan, zoals je weet. En dan kan het heel snel gaan met die aardgasprijs. Dus vandaar dat ik ook even snel even een aandeeltje gezocht heb die daarbij bij aansluit. Ik zal het eventjes hier laten zien. Ik denk dat als het goed is het nu groot genoeg eventjes. Dit is het aandeel Ovintiv. Wat je ziet, ik heb het even uitgetrokken tot de periode 2024. Heb je ongeveer 1,5 jaar prijsreferentie. En het aandeel eigenlijk bodemt, zelfs als langer nog voor 2024, op die zwarte onderste lijn rond die 32,5 dollar. Nou, wat je ziet is dat eigenlijk sinds, en dat is de eerste rode lijn, zo in maart 24, een neerwaartse trend is ingezet. Best wel fel, hè? Want als je kijkt op de IJs, dan zakken we van 55 tot snel naar zo'n 40, hè? 15 eraf. Dus ja, dat is behoorlijk. Zag je een heel klein herstelletje, maar daarna gingen we weer precies weer hetzelfde eigenlijk in november 24. Zo van die 47 en botsten we hier zelfs weer op die zwarte lijn rond die 33 dollar. En wat we nu zien is dus een herstel. Ondanks die dalende aardgasprijs, zie je dit aandeel gewoon herstellen, omdat het gewoon veel te hard is afgestraft. En wat we nu willen zien is dat hij eerst richting die rode weerstand gaat en komt hij daarna vrij, dan is de weg eigenlijk rond de 39, helemaal over naar 49, zit er 10 dollar mogelijkheid in. Dus wat dat betreft denk ik dat dit een aandeel is wat hard is afgestraft en eigenlijk een beetje ten onrechte. En je ziet dus nu ook de correctie. En de correctie juist omdat de aardgasprijs daalt en dan toch de koers stijgt. Dat is wel op zich uitzonderlijk met die aardgasprijzen zoals dat nu gaat. Dus ik denk als je in de aardgasmarkt wil investeren, dat je dit aandeel gewoon in de gaten moet houden. En even wachten op die rode lijn. Als die doorkruist rond die 39, ligt de 10 dollar open te gaan. En dat betekent dus wel een 25% koersstijging mogelijk in, laten we zeggen, 3 tot 6 maanden tijd van nu. Dus het is geen advies, maar het is zoals ik het analyseer. Een mooi aandeel. Er zullen niet veel mensen dit bedrijf al kennen. Dus dat vind ik ook altijd wel leuk om dat toch te zien. En ja, goed. In feite wachten tot die doorbraak er is. En niet nu al kopen. Dat zou te veel risico zijn. Want er bestaat natuurlijk altijd de kans dat hij eigenlijk ja, niet door die lijn heen komt. En weer omlaag gaan. Dus in die zin heb het geduld om te wachten tot die doorbraak er is. Maar je hebt het al gezegd, het is geen advies. Kijk of je dit echt wil doen. En als je het doet, hou een stop los aan. Dat is mijn advies. En stap dan ook uit op het moment dat het niet uitkomt. Soms is dat het geval. En dan kan je maar beter eruit gaan dan dat je blijft zitten en het ineens een lange termijn belegging wordt. Waar je maar zit te wachten tot hij eindelijk weer eens een keertje gaat doen wat je hoopte dat hij ging doen. Beleggen is een werkwoord en hopen is iets anders. En wat dat betreft moet je wel blijven beleggen. Ronald, dankjewel voor jouw aanwezigheid en voor het aangeven van dit interessante aandeel. En ik zou graag volgende week weer een volgende gesprek met je voeren. Ja, prima. Goed, Tom. Nou, ik zou zeggen, wensen een fijne dag en ook voor de beleggers veel succes deze week. Dankjewel. Houdoe. Bye.